Dantumadiel kleuren diep peers als het gaat om de coronacijfers. Heel zwargelijk, vindt burgemeester Agricola. Voor hem een reden om daar in de rieskeerkomsten van manje te doen nog eens extra omdenken om te gaan. Ik hoop dat mensen die net gevaccineerd zijn, nog eens even goed nadenken gaan van joh, dokken we goed om net ongevaccineerd door het leven te gaan. Maar ten principale zijn er altijd mensen die zeggen, ik doe het net, ik laat me net vaccineren. Ik net naar een oproep van de burgemeester. Nee, inderdaad, dat is ik zo. En gelukkig ben mensen er ik vrij in. Maar ik vind het mijn taak wel als burgervader om de mensen er toch op te attenderen. Maar ze zijn gelukkig zelf vrij in of ze wel of geen vaccinatie nemen. Ja, hier mensen ben je eigen gereid. En als ze één keer zeggen van nou ik liet me net vaccineren, dan moet er al heel wat praten, weer een goede argument op tafel komen dat ze alsnog dus een vaccinatie hebben. Zit er nog een rek in, zit er mogelijkheden in dat donker peers dat een wat lichtere kleur worden kan? Wat denk je? Ik hoop het wel, maar we zullen het maar moeten.